Je ziet dat de lijntjes schuin er doorheen lopen. Het geeft sterkte aan het object. Je ziet ook dat er overal steuntjes mee geprint zijn. Die ervoor zorgen dat onderdelen niet in de lucht zweven tijdens het printen, maar ondersteund worden. Dus die ga ik eens even afbreken. Krak, kijk. Die steuntjes ga ik er allemaal aftrekken straks. Het is gewoon hol materiaal, dat haal je zo. Kijk, dan breek je er zo af. Hier. De steuntjes vallen aan alle kanten eraf, dat is mooi. Dat is het voordeel van schuin printen, niet te veel steuntjes. En ze vallen er zo af. Als je met 2 handen doet, maar met 1 heb ik de camera vast. Nou goed, dat is mooi aan de maat, denk ik. Ik denk dat hij precies 22 is, want er moet een beetje speling in zitten. Voor de bouten en de moeren. Dat bedoel ik, kijk, die lijntjes lopen er nu schuin doorheen. Aan deze kant lopen ze schuin en daar lopen ze ook schuin. Dat geeft een stevige structuur.